Goedemiddag, volgers. Goedemiddag. 12:24. Ja, het is goedemiddag. Goedemiddag, goedemiddag, goedemiddag. Mensen, strama, uma. Hebben jullie gezien wat politiek is? Hebben jullie gehoord wat politiek is? Mi pot wan schrijven, mi hoop dat ik een aantal maar lezen, sa mi pot tap mi vorige net of maand voor mi pote. Mi hoop dat ik lezen. Politieke sensatie. Politiek eigen. Mi wan sabi en share video die si gimera, mensen. Wan sweet bakana. Mineri. Vullen. Mijn actie volgers. Dan piki me. Mijn loopvolgers zijn piki me. Mijn loopvolgers zijn uit taka waarheid en shia waarheid. Wat hebben jullie geleerd in de afgelopen 6 weken? Wat hebben jullie geleerd? Sa ushi, sa politika, nanga politiek man, ay doe nanga yo. Yo, sabons op een mating, go hustle. Mus go denki, faim go serio grunto, mus denki, tak ik zie van me bij me voor. Sot hustle mim do, fu sorgo mip ching, fu yapuan dinyang. Maar yabisma, politiek, de hele dag moeten ze bezig zijn om Surinamers, om Suriname te vernietigen. When karma comes, en karma ekoli snel, en karma ekoli zo langzaam. Tak ina bribi moro. Maar teki ay luku, daarom inya gezond, im drink gezond. Ja toch? Ugiwan 2 seconden met me luku samotaki. Maar volgers wisranang. Eerlijk. Want de massa de note op mijn life. Sa you leri voor tu politiek man. Sa ineens. Omen de you abete? Fugona verkiezing? Omen onder ministers. Dan mijn actie toe. De sma. De politieke sma. Sabe bari. Tijdens 5 jaar Bouta. Dat ben ik ook over een 5 jaar Bouta Brunswijk. Want het is nooit eerlijk verteld waarom hij niet wilde met de ABOP werken. Maar ik ben op santo. Ten best schreef aan minister daar osso. Daarom ben ik op mijn minister daar osso. Daarom het taki. Grabtek taki. Dan inom de wang monkey yapi. Inom de wang babu ap. Inom de wang kwata ap. Tatay selenger tapabong. Dan yun siya afstand. Zijn grab hori lek kwata yapi. Ja toch? Lek kwata yapi.
Ai, Sharat. Ai, meer het ka amafi de baka uitlandig. Wasag budal volmacht baka. Ala de volmacht voor alas madrape. Amara dedek ba. De een nabi is allemaal na middenlife. Wakti mo belly dadelijk era middenlife. Ara? Oké. Ook zo'n rommel daar zo. Constant ben je voor mensen bezig te vechten. Maar goed. Ai. Waar was ik weer? Met Puri uit de stoot. Dus de regering grab tek taki inom de wan monkey era yapi. Im de wan kwata ap of im de wan babung ap. Want in het charing. Het is duidelijk dat de president disi no sa char kondre. Het is duidelijk dat de regering sa de no man chakondre. Duidelijk. Benoemen van weer onderministers. Geef zwakte aan. Geef aan dat je partner onbetrouwbaar. Geef aan politiek. Dat beter heb ik alle de minister ontslag. Dat bij potjumang. Want het is de rest toch maar 6 maanden. Wat gaat Abab kunnen doen? Heb ballen, president. Jag al die ministers weg die corrupt zijn. Ook bij jouw kant. Zeker 3-4 ministers die corrupt zijn. Of bezig zijn corrupt naar mijn mening. Jag ze allemaal weg. Maar nee. Je wil iedereen behouden. En om luku. Wat politiek partij sa dedek ba. You denki. Dat met takanga de Japanese brada na nga safmi. You denki na you balang? Na de eigen familie balang. Na de eigen balang. De massa deta posities. De mga behoud. Gaat niet om jullie belang. Het gaat niet mensen van Flora of van Tamenga of van Rangoulaweg of Toekomstweg. They don't give a fuck about you. Maar chocolade Mars gaat het om jullie. Mina real me soru no alibi. De man ego gi de money. De man ego gi machtmisbruik. De man ego foluko sadeka poer ete. Sadeka go roof ete. Dat na de man belang. Want iedereen, even hier ding, heerde, ja, we gaan 80 miljoen krijgen voor bos, maar je vernietigt Abusi. Ja, Nederland gaat ons weer geld geven, dan gaan we weer een stad bouwen, Apura, want die Chinezen heb ik alles gegeven daar, toch? En die Chinezen gaan een grote nieuwe stad van Paramaribo bouwen in Paranam. Ja, al die wegen nu gaan geasfalteerd worden. Nikeri wordt binnen 3 seconden à la Abu Dhabi. Alleen maar strontverhaal vertellen ze jullie. En je hebt velen van ons. Ja, boven of uno.
Zij bribi in de strontverhaal. Dis na kurutaki. Dis na taki samotaigunu. We gaan op podium. We gaan in vergadering. Voor Arki zo stronterij voor de editie. De ene beter niet dan de andere. De ander vernietiger dan die andere. Het gaat om hun belang. Heel veel van ze. Partijen, like paddenstoel. Ga kijken. Ga onderzoeken. Ga jullie onderzoeken. Want we zijn zoveel op sensatie. Nu als je social media open doet. Ramsukul. Ramsukul is makelaar. Ramsukul is een ontroerend goed. Van de karing. Handelaar. Hij had een kamer van koophandel. Hij is ingeschreven als ontroerend handelaar. Weet jullie nu pas? Weet jullie nu pas? Nu pas zijn jullie wakker. Waar waren jullie 9 maanden terug toen ik het zei? Waar waren jullie? Nu komen jullie sensatie maken. Die man is onderminister. Dat zijn jullie op sensatie. Waar waren jullie 9 maanden lang? Waar is de inlichtingendienst? Waar is IMF? Waar is IDB? Dat moet je zelf afvragen. Niet alleen Ramsukul heeft bedrijven of stichtingen. Ga kijken hoeveel DNA-leden. Ga kijken hoeveel die aanboppers hebben. Ga kijken hoeveel NPS'ers hebben. Ga kijken hoeveel VAP'ers hebben. Hebben jullie bewijs? Hebben jullie bewijs? Mijn chocolade Mars. Jullie zijn alleen op sensatie. Alleen op sensatie. Alleen op sensatie zijn jullie. Ramsukul. Inenge kari. Wa meneer? Mokara meneer. Meneer Faisal Ali Karim Baks. Gehuwd met Kasadu. Geboren 24 maart 1985. Woonde in het district Nikeri. Meneer Ramsukul. Yunenge Bari. Aman kiswa toewijzen beschikking. Aman kise BV. Aman vragen grong. Aan 2022. Aman voldoen aan alle eisen. Aman schrijf in. Aman bij hypothecaire uittreksel. Meneer Ramsukul. Mi hoop dat kwam man zijn nummer gim kom je bellen rechtstreeks. Wie is zijn nummer? Kom je bellen man. Want mi WhatsApp aan meneer zei dat ik 50.000 euro. Er wordt een verenigd. Er wordt in vereniging gefraudeerd. Kujara. Er wordt in vereniging gefraudeerd van Rijmen domeinkantoor. Naar beneden zelf. De bode en schoonmaaksters vragen Tjoko. Hier is Amtaki toch Ramsukul. Aan mevrouw Doekie. Ze fraudeert. A dit op uw afdeling Ramsukul? Of agwa minister Baka? Awan sa beteka chukumoni. Sa kis chut bank. A chucha sa beset gang. A briefje dat PK no daar Ramsukul. Wie heeft Ramsukul's nummer? Wie heeft... Hoe zijn ik hem kom? Hoe heb ik hem? Kom je bellen maar rechtstreeks. Sma op Ramsukul nummer. Sma ka seneng. Wie heeft Ramsukul nummer?
Amata ki Ramsukul tegen voor actie 50.000 euro. En ama pai 25.000 euro ja grong. En ama kisa grong na mang. Dan wat treka ma grong in. Ama tak Ramsukulo treka ma grong in. Sma ap Ramsukul nummer. Usene gim kong. Kom je bij Ramsukul. Kan ook aan tek Ramsukul Jimmy. Mi wa accept persoonlijk. En me ku arki sautaki. E fama saba kwesti disi. Ama gwa atoso serefi. Ati nakamang. So rei today. Minister dinota naar mij minwak. Wa moro. Fufuru politica. Ja toch? Utak diana poki furu toch? Wel fur moro. A minister disi. Fur moro. Ko verklaar dadelijk die PG. Van we konden de osso voor Pan American City. Ko verklaar. Voor pai. Voor chisi. Hera? Dat ko verklaar. Nang salaris zou je verdienen. Hera? Tudo bem, pessoal. Como está? Está aqui em Suriname ou está em Brasil, pô? Tá mexendo com mulher lá? Hein? Wees Ramsukul nummer. Kom aksa mais even maar Ramsukul nummer. Kom bela manis, kada mas ap Ramsukul nummer. Ai, me api wansani. I lezen. Ja ba ma nummer. Oké. Aha. Oh, is het toch? Ai. Ai. Maar aqui não, mi aksi yo ba nummer voor Ramsukul. Mi bellen. Bellen, sene game ko, sene game mo bellen live. Oké. Seti, arika. Sei de. Wat tori voor 50.000 euro ama de maninge kari toch, ama ninge kari na tori. No, tuurlijk niet. No spa. Oké. Arika, ai. Okay. Ja. No spa. Ja. Suffer. Oké. Oké, mijn belwaman Jadnanan Singh. Kalaman het abin nummer. Even mensen. Kom accepteer die even true. Dat hebben we één keer opgelost. Even mijn voeren van de voeren. Koluku. En dan beschuldig maar zomaar toe. Jadnanan Singh. Smaba nummer voor Jad. Er wordt een vereniging, Ukujabela 60 app. Rijmen is de grootste dief. Ay, mi kado, jongen. Meneer Nankusing, de maffia daar op de mijn kantoor. Zelfs Bouda. Dit is nou altijd een voerman. Sinds Demon de ama zijn voer dape. Hij likt me op. De kare kleine, wan chat. Kleine, Bouda. Juku, en ook kanjere. Zo, ik moet even kijken. Mijn kisa nummer voor wat maakt me jaren. Laat me kijken. Koluk even mijn take-up. Wat mijn sena nummer gimme. U teka ma me katakino. Ramsukul note nummer 115. Me bejera. Code op serieus no man. A mij tekenstuk aan mij druk era.
Op zijn middag kunt u mij terugbellen. Dus percaya ook is toe extra ministers onder minister. Dat is het niveau van politiek. Dat is het niveau van politiek. Ja toch? Omdat Amafeni tak ano de. Kunt u mij terugbellen? Naar Kusing. We bellen op Arkama live. Minstens smaak aan tekamang. Rijmen de grootste dief van de minister. Goed ja zo. Ay mi gado. Grondinspectie lopen alleen maar dieven. Ja. Grondinspectie lopen alleen maar dieven. Percelen worden ingetrokken voor reismagnaat in Nikeri. Kalu, de grootste dief van Nikeri. Abob. Meneer die Abob speelt, die daar bij domeinkantoor en voor VAP grond steelt. Grootste dief. Smana man dat mi gado jong. Important neem toch. Nikeri heeft ook landverkopers. Kijk hier. Het is een trasa mensen. Wat aantal grong is serie. Sofra pant. De grong pasino meki. De grong na faya. De grong na stroomaansluiting. De grong na wateraansluiting. Pasino betegel. Manover Kavelsproject grondhuur. En de stichting ng Sami Bekari. Sami publiceren op de day. De grond sa de makis benawan today. Sunil Suklal, waarin hij schreef over staatsrechtelijke kwakzalverij op het kabinet van de president en zagen bevoegdheden onder minister Shu Ramsukol. Mimgolisi, de SR Herald. Umgolis dis toe. Amata schreef voor aan Sunil Suklal. Umgolisi. Era? Ay. Matoan verkavelaar. Moest go actie wang verkavelingsvergunning. Ama moest pot faya, watra, pasi moest betegel, alasa moest kispal, dat je want toe stichtingen, mi karengig ba, laat me leven, Suri village, alle soort village, van een zekere Mungra, dat heb ik ook vernomen, van een zekere Mungra. Ja toch? Goluku sapsa. Uno Biden grong. Mek de magote kwang vergunning na OW. Wat een minister agi vergunning. Verdelen van grond. Maar na zo forma minister agi. Minister ne wacht die OW. Nou een goed vergunning. Van mina Chedino. Chedi ik over de afdeling dat je nou? Verkaveling. Zeker meneer Chedi ja. Mim actie minister, even is doen dat je eten. Molo grond is serie. Grondhuur. Uno beide grondhuur grond. Vooral de wang zijn op verkavelingsvergunning. Zijn de mannen portfeuille naar watra. Want na uno wa ook klagen. Uno wa ook kree.
Want de moet ik de 15.000 euro. De moet ik de 20.000 euro. Maar niks nog op sa. Omdat ze niet voldoen aan de voorwaarden van het ministerie van OWFV. Wij mensen zijn koppig. Ja. Winnie. Welzijn. Ulibis mij zoeken probleem. Isala met takikba. Dat te passie no beki. Te passie olo. Dat de go very always ching. Maar dat is sem verkavelaar die zie. Zij voergrong. Zij paitjukute grong. Ja toch? Dit zijn op pennemerken. Perij betekent alasango. Ja toch? De tak de voertuigen no me wacht die PG-rapport. Dan ga je zien welke politica en politicus van welke partijen me nog buiten. Me look up a PG onderzoek. Dat UNUSREF zij waka baka politiek man. Toch? Na le kwam fractievoorzitter voor NDP. Tegen de man. Nee, je moet niet over pennemerken praten. Wij kan goed over pennemerken. Look een stuk no. Sma steken een stuk. Fractievoorzitter NDP. Die leden van je mogen niet over pennemerken praten, hè? Nee, hè? Ze moeten hun mond dicht houden, hè? Want u bent fractievoorzitter. En daarom zet je ze niet meer op een lijst. Om een beetje te gaan reizen naar het buitenland. Ja toch? Want jij wil de hele dag reizen. Je wil overal gaan. Omdat die meneer of die mevrouw de mond heeft open gedaan. Om over pennemerken te praten. Laat die PG-rapport komen. Mensen, wie is er dan gaan jullie zelf zien. Wie die kwakvalsers zijn. Wie die chamaars en chors zijn. Toch? Wie die korhis kutta zijn. Die je achterloopt in vergaderingen. Die huis aan huis gaan om jullie te vragen. Om weer op hun te stemmen. Gaan jullie stemmen? Gaan jullie stemmen? Zabito, laat me nog een keer proberen. Laat me kijken als meneer Ramsukul. Want ik wil het even eruit halen. Koluko even maak betekent om mijn vergunning. We proberen een laatste lezen, mensen. Dan moet ik uit de lucht. Even maak ik live naar me. Dan moet ik leg me uit voor alle de grond die zie. Sang, aman nengai kari tak bigi money. Yara? Meestal vullen ze alle percelen met rommel. Dat is waar, ja. Ik heb één aan de telefoon weg. Gelukkig van de Osai Saka. Dat ik op bel weer mee ede. Hé, met bejoeren. Hé, Ramse Kol, tek op no man. Amane, tek yon. Kada amai shimi fesi, no? Ay, amai shimi foto, ay. No answer. Mensen, de mensen boenen aan Ramse Kol. Meka bel me, mek me go live na nga man. Dan moet je aksa man toevragen. Dan heb ik iedereen geholpen. En uno kontei mi tak amap 20 groen nga de. U gim papira van man. U gim de fake stekten van man. U gim de fake sani van man. Toch? Wat amatei mi tak amap mek pena 20 stekten amai ser groen. Toch? Dan ma potwa tuma se waka. U gim de maneng. Uno send message na nga papira gim sumat. Arekel? Lobby me brada. Mensen, koluku tamara sa tamara gi. Efram sukul bel, wis mi nos ker ete. Nos pang, me channel live ko na uno. De stand by, lobby.